Patrick, het is toch ongelooflijk? We zijn net in Nijmegen en het is stralend weer. Ja, ik denk dat het ermee te maken heeft dat de Vierdaagse begonnen is. Het had zo moeten zijn. Van harte welkom bij 4DTV. Daarin volgen wij lopers uit de gemeente Maashorst, Os, Bernhezen, Den Bosch en regio. Oftewel, editie 106 van de Nijmeegse Vierdaagse. En we zijn weer op de wedren, de start- en de finishlocatie van de Nijmeegse Vierdaagse. We gaan kijken hoe de inschrijving is gegaan. We willen weten wat lopers doen als ze er nou echt doorheen zitten. En we spelen weer de Vierdaagse quiz. Maar eerst ziet u het nieuws uit uw eigen regio in het DTV Nieuws. Den Bosch stond afgelopen weekend in het teken van een heel ander evenement. Het Levenslied vond weer plaats op de markt. Het feest trekt elk jaar 3 dagen lang duizenden liefhebbers van Nederlandstalige muziek naar de stad. De sfeer is alles. En allemaal gezellige mensen. Lekker weer, een wijntje, een pilsje en lekker mee hossen. Nou, dit is de 26e editie van het Levenslied in Den Bosch. Dus we doen dit al 26 jaar. En dat is een driedaags festijn. We beginnen op vrijdag altijd met Pretty in Pink. Dat is voor de LHBTIQ+ gemeenschap. En dan 2 dagen met Nederlandstalig talent de muziek draaien. Wij houden van Hollandse muziek. En Nederlandse muziek, dan hoor je alles uit wat je aardig in vindt, wat je leuk vindt. Alles haal je eruit. Uit alle teksten, dan kun je meeleven. Het Nederlandstalige is dat het gevoel, de emotie en dergelijke kan ik allemaal volgen. En dat wordt lastig als het een andere taal is. Het is gewoon gezellig met z'n allen hier bij elkaar. En gezellig met de mannen erbij hier, lekker naar Frankie Valko luisteren. Ja, fantastisch. Nou, er zijn bekende en minder bekende Nederlandse artiesten. Hè? Dus we hebben de top staan met een Frans Duits en een Wesley Bronkhorst. En zo ga je helemaal terug tot en met het lokale talent als Frankie Valken en Cherelle en José. Ja, we hebben gewoon mooie Nederlandse bosse zangers en ook regionaal en ook landelijk bekend. Ik was al bijna weer vergeten, tot ik ze voor een uur zag staan. Ik kom speciaal voor Cherelle en Frankie Valken en ja, ook voor José natuurlijk. Ik kom niet voor een speciaal iemand, hoewel René Schuurmans is dan toch wel even een beetje mijn favoriet. Ja, Frankie Valken is goed, José hebben we natuurlijk al gehad, vind ik ook mooi. Ja, dadelijk krijgen we volgens mij Frans Duits nog, ja, goed. Ja. Wie speciaal voor de bekendste artiesten kwam, moest nog even geduld hebben. Want zondag was het eerste beurt aan de artiesten die meededen aan de zogenaamde 1-uur-show. Het is een soort semi-talentenjacht. We hebben nu eigenlijk een zestal zingers, die zingen allemaal 3 nummers. En degene die vandaag als beste eruit komt, mag volgend jaar op zaterdagavond zingen, optreden. En dat is heel leuk om te doen, want daar heb je natuurlijk 5000 bezoekers. Ja, helemaal super. Je ziet, ik ben er bezweet. Het is echt super leuk om het hier op een groot podium te staan, ja. Bij het Levenslied. En daar wil je toch het artiest, het Levenslied vertolken. Daar gaat het om. Als ik mensen blij kan maken, als ik op het podium sta en ik zie de mensen echt gelukkig zijn op je muziek. Ja, als je mensen toch blij kan maken en de mensen doen een dansje. Die vooraan staan, de mensen en ook die achteraan staan. Ja, dat is gewoon super gaaf. De kruising op de Wolfskamerweg in Vught is sinds zaterdag weer helemaal open voor het verkeer. Dat betekent dat de Industrieweg en Kemperlandstraat weer in 2 richtingen bereikbaar zijn. Zoals te zien is aan de gele wegmarkeringen is het nog maar een tijdelijke situatie. De kruising wordt in augustus nog opnieuw geasfalteerd en dat moet binnen 1 weekend kunnen gebeuren. De kruising met T-splitsing is er gekomen in plaats van de rotonde die er vroeger lag. Nou dames, jullie zijn er lekker vroeg bij. Jullie dachten we willen meteen die inschrijving binnen hebben. Ja, dan zijn we er ook vroeg vanaf en dan kunnen de beentjes nog even rusten. Hè? Ja, dat is nog nodig. Ja, wel even nog rustig aan, want ja, het staat toch 4 dagen. En als het warm wordt, dan vergt het toch wel iets meer. We zijn er weer, ongelooflijk. Alweer een jaar voorbij, Patrick.
En heb je alle spullen bij de hand? Ja, ik moet nog wat dingen zoeken, maar dat komt helemaal goed. En onze pakjes hangen klaar. We zijn best wel uitbundig gekleed. Dus jullie zullen ons vast herkennen. En ja, we maken er één feest van. Het is voor ons echt een tweede carnaval. We hebben wel goed getraind. Het was nat, dus we zijn laat begonnen met de training. Van de week zelfs nog wel een beetje grieperig geweest. Ik zie een polsbandje, ik zie een biertje. Volgens mij is jouw dag al helemaal compleet. Ja, en mooi weer. Alles hebben we mee, ja, denk ik. Een nieuwe loper voor ons, maar je doet zelf al voor de 17e keer mee. Ja, waarom doet een mens dat? Ja, elk jaar zeg je, dat doe ik nooit meer. En dan krijg je weer een mailtje, want je kunt weer inschrijven en dan doet iedereen wel mee. Dat is echt een verslaving. Gerard, ik ben blij om jou weer te zien. Ja, zeker. Ja, zeker. We zijn er weer lekker bij. Ja, aan mijn plezier weer. Hè. Daar heb je al jaren op gewacht. Dus, Het stond al jaren op mijn lijstje om het te doen, te lopen. Maar ik dacht, dat ga ik nooit halen. Die 160 kilometer, dat lukt mij niet. En ik ben gaan trainen en het ging goed. En bij deze sta ik hier. Een nieuw gezelschap, moeder, zoon en de buurman. Ja, dat klopt. En hoe is dit trio zo ontstaan? Nou, hij liep al zelf en ik liep voor de 10e keer. En toen zei hij met zijn grote mond dat 40 niks voorstelde. En toen zei ik, nou, loop maar eens mee. Maar jij dacht dus van tevoren, ah joh, dat stelt niks voor, die lopen we wel even uit. Klopt dat ook zo? Ja, ik heb hem ook zo uitgelopen. Het eerste jaar heb ik wat getraind en de rest van de jaren heb ik laten zien dat het ongetraind ook gewoon kan. En het is een stukje doorzetten vermogen uit jezelf. Ik zei net al tegen Gerard, wat ben ik blij om jou te zien. Maar dat geldt natuurlijk ook voor jou, Ton. Okay, weer een vast gezicht. Ik vind het ook leuk om hier te zijn, dus dat gaat goed komen. Wordt echt een reunie gewoon zo, ieder jaar. Ieder jaar opnieuw. Hè, zien we heel veel bekende gezichten, ook op de camping en zo. Dus gezellig om te doen. Dag beste mensen, Thierry van Heuvel hier. Ik ben klaar om vanuit Rosmalen naar Nijmegen te gaan. Jullie zien daar mijn tas vol met de kleding, de rugzak, banaantjes en allerlei andere muesli-repen om wat energie op te doen. En natuurlijk de schoenen. De beste vrienden voor de komende 4 dagen. 4 keer 50 gaat het worden. Ik ga hem lopen samen met goede vriend Menno. Wij zijn vorig jaar ook al bij DTV geweest. Want wij liepen toen voor een sponsoractie van Stichting Hulphond uit Herpen. En wij zijn ook dit jaar weer te herkennen aan dezelfde shirtjes. Dus hartstikke leuk. Ik ga zo richting het station naar Nijmegen. En ga me inschrijven. Misschien een klein biertje doen. En dan vanavond op tijd naar bed. Want morgen om 3 uur gaat de wekker. Oké, wij gaan verslag uitbrengen. Menno, ik loop nu over de Schermatonsingel, de Ramblas. En ik ben op weg naar de inschrijving voor de 50 kilometer van de Vierdaagse. Die ga ik wel lopen samen met Thierry, voor mijn derde jaar achter elkaar. En ik ga net als Thierry jullie op de hoogte houden deze hele week. Ja, gearriveerd in Nijmegen voor de wedren. Mensen, wat een mensen. Moet je kijken. Wat een drukte. Hier is gewoon een tussenstand. En nu op zoek naar Menno, want ja, die moet hier dus ook ergens zijn. En we gaan inschrijven en het schijnt heel druk. Dus we gaan kijken. Oké, mensen, ik heb het begin van de wachtrij gevonden. Daar is het druk, maar we moeten nog helemaal 4 keer rond het bed rennen ongeveer. Dus dat duurt nog wel even. Druk. En ik heb Menno nog steeds niet gewonnen. Ja, ik was op zoek naar Menno. Hier is hij dan. Hier ben ik. Ja, Menno, en waar zijn we nu? We staan in de rij om standbeelden te halen. Ja. De rij is driedubbele rij. Ja, ik ga even kijken of we hem laten zien. Nou ja, ik zou bijna zeggen, al deze mensen hier om ons heen, die staan dus in de rij. We komen er vanzelf. Heb je er zin in? Ja, zeker. Nou, hey, wij gaan deze dagen verslag uitbrengen. Wat allemaal meemaakt. Zeker. Hoeveelste keer is dit voor jou? De derde. En wij hebben nu al een paar keer samen gelopen. En dit jaar weer. Ja, zeker. Dat weer, wat veel leuk. Ik heb er zin in. Leuk. Zo komen we het wachten wel door, hè? Ja, precies, jongen. Proost. Op de Vierdaagse 2024. Yes, we hebben hem. Ja. Ja. We hadden de shortcut ineens vanuit de rij, hè? Ja, dit scheelde gewoon in 1 keer een half uur. Ja. Ja. Ticket. We zijn binnen. We hebben een ticket te pakken via de shortcut en rij. En nu was het maar 3 kwartier. Lachen, man. Ik heb er zin in. We gaan ervoor. Aan jou kunnen we misschien wel het best onze vraag van de dag stellen. Namelijk, als je in een wandeldip zit,
Wat moet je dan doen als wandelaar? Met andere mensen praten. En naar de muziek luisteren langs de kant. Dat is echt, muziek dat zweept toch altijd op. Muziek op de oortjes zetten. Een beetje praten met mensen. Eventjes gaan zitten, iets drinken. Een snoepje pakken, een beetje zoet. Een beetje zout pakken eventueel. En eventjes rusten. En dan gewoon positieve gedachten. Of denk ik, kom maar aan de finish. Ja, ik weet niet. Het is ook een mindset. En ja, je moet gewoon door. Je moet gewoon even erdoor bijten. Wat ik doe, dat is toch even een rustig plekje zoeken. En dan vaak even schoenen uit, sokken uit en aarden. Die kennen we ook nog van vorig jaar. Nou, het gaat gewoon vanzelf. Hè. En het is niet altijd makkelijk. Maar ja, je bent gewoon met z'n drieën, dus je finisht met drieën. Er is altijd wel iemand die dan zegt, kom op, nog even. Vorig jaar hadden we een nichtje van hem bij. Die had vorig jaar heel veel pech gehad met de voeten. Nou, jongens, allemaal, we hebben donderdag flink door moeten douwen om voor 5 uur binnen te zijn. Maar je finisht met z'n allen en daar ga je voor. Wat doe je als je er doorheen zit? Maar volgens mij zit jij er nooit doorheen. Nee, dat geloof ik niet. Nee, ik probeer me eigenlijk een beetje het publiek te vermaken. En ik hoop dat het publiek mij er doorheen sleept. En gaat goed komen. Dinsdag mogen aan de start 47.000 wandelaars verschijnen. Daarvan zijn er ruim 6.000 militair. En van al die wandelaars zijn er 17.000 die voor het eerst meedoen aan de Vierdaagse. En geloof het of niet, er is één wandelaar die loopt voor de 64ste keer mee. Ik weet nog van vorig jaar, toen was er iets aan de hand met de knie. Ja. Is die helemaal 100% dit jaar? Nou, ik ben eigenlijk heel het jaar, 3 keer in de week ga ik fysiotherapie. En puur de bovenbeenspieren sterk maken. En dat is ja, gewoon perfect nou. Lekker, geen last van, dus toch op blijven letten maar. Het ziet er goed uit. Ja, dacht ik wel. En om jou een beetje aan te moedigen, hadden we bedacht dat jij vandaag de Vierdaagse quiz mag spelen. Oké, ja. Leuk. Ja. De quiz bestaat elke dag uit 3 vragen. En het is natuurlijk de Vierdaagse, dus we helpen ook soms een heel klein beetje. Hoeveel mensen uit de gemeente Os deden in 2023 mee aan de Vierdaagse? En dan krijg je keuze uit 3. 346, 546 of 746? 546. Helemaal goed. Even een wat serieuzere vraag. Je weet, er is ontzettend veel naars aan de hand in Oekraïne en in Israël. En toch is de vraag, doen er nou mensen uit die landen mee aan de Vierdaagse? Ja of nee? Ik denk van wel, ja. En ook dat is helemaal goed. Gelukkig doen er uit beide landen toch mensen mee. Dan nog even een reglementsvraag. Die is meer voor de mannen, maar ik denk dat jij hem ook wel kan beantwoorden. Stel, het is vreselijk warm op de laatste dag. En je bent vreselijk enthousiast dat u het gehaald heeft. En de mannen trekken daarom hun shirt uit. Mag dat? Dat is een moeilijke vraag. Ik denk van wel. Het is... Nee, het mag niet. Okay. Ja, ik was daar zelf ook verbaasd over. Ja. Maar het mag niet. 2 van de 3 vragen goed. Ja. Dat betekent de eer en een Vierdaagse sleutelhanger. Die is leuk. Kijk, dankjewel. Kun je altijd mee voor de dag komen. Dankjewel. En natuurlijk heel veel succes de komende dagen. Komt goed, dankjewel. We gaan ervoor. Opgeven is geen optie. Ik heb niet zo goed nieuws over het weer. Oh jee. Het gaat regenen. Nee, schij uit. In de nacht. Nou, dus voor de rest gaan we uit van goed wandelweer bij zo'n 21 graden. En tot zover 4DTV. En morgen, ja, dan gaat het pas echt beginnen. Dan gaan de lopers van start. En wij zijn erbij vanuit Bemmel. Zullen wij nu dan een drankje gaan doen, zal ik te bedenken? Nou, dat vind ik het beste idee van de dag. Nou, gaan wij doen.